Goed, ja, het scherm is altijd een beetje groen in het begin. Ik weet ook niet precies waarom. Wat ik voorlopig heb kunnen doen, is een schabloon aangemaakt. En het schabloon zit vrij simpel in elkaar. Op de stramienpagina staan twee tekstkaders. En die twee tekstkaders, die heb ik zo ingesteld dat ze drie kolommen hebben. Met een tussenruimte van 0 mm en een breedte van 70. Die staan op de stramienpagina. Dat betekent dat ik ze niet op de documentpagina kan selecteren. Maar dat komt zo. Ik heb een tabelstijl aangemaakt. Een tabelstijl, daar heb ik in vastgelegd dat de bodyrijen een celstijl hebben, celgetallen. En in de tabelinstelling heb ik vastgelegd in dit geval dat ze een omleiding hebben van 0,5 met een kleur rood. In de celstijlen heb ik vastgelegd dat er een linkse inspringing is van 2 mm en dat de tekst erin gecentreerd wordt tussen boven en onder, dus tussen de boven- en onderkant gecentreerd staat. De omleidingen heb ik rondom op 0,5 punten met een rode kleur gegeven. Ik heb ook een alinea-stijl aangemaakt. In de alinea-stijl getallenreeks, daar staat de Arial Bold in. Met als ik de getallen exact invul in millimeters, kom ik uit op 10,2,3 pp. In de tabelstijl heb ik overigens ook vastgelegd dat deze, dan moet ik wel praten over de celstijlen, dat daar de stijl van de tekst in wordt gebruikt. Nou, hoe dan ook, ik sta op pagina 1 en ik kies bestand plaatsen. Dan kies ik het Excel-bestand en ik heb op mijn bureaublad een Excel-bestand gemaakt wat ietsje groter is door middel van kopiëren. En nu is het heel belangrijk dat ik de Shift-toets houd ingedrukt of de importopties tonen aanvink. Ik heb importopties tonen hier uitstaan, maar ik hou de Shift-toets ingedrukt en ik klik op open. Op dat moment heb ik namelijk een mogelijkheid om de cellen op te geven. En wat ik merkte was dat er een heleboel lege cellen binnenkwamen, terwijl eigenlijk alleen maar de A, de eerste kolom, relevant was. Dus ik zet hier het celbereik in en ik vul in A, nou, tot 840. Je kunt het in de Excel-tabel zelf zien. Op een gegeven moment, dan heb ik hier de A-kolom, die houdt op bij 284. Dus dat is eigenlijk alles wat ik bij die opties in moet vullen. Dus ik maak hier 284, zei ik. 284 van. En ik kies nu al de stijl getallenreeks voor de tabel. Dan klik ik op OK. Dan hangt mijn cursor. Mijn tekst hangt aan de cursor. Op het moment dat ik zweef over het kader met die drie kolommen wat ik heb aangemaakt op mijn stramien, zie je dat de haakjes eromheen rond worden. Kijk, zo zijn ze rechthoekig. En hier zijn ze rond. Als ik nu zou klikken, dan komt deze tekst in dit tekstkader te staan. Maar ik weet niet of ik die meerdere pagina's aan moet maken. In dit geval hou ik de Shift-toets ingedrukt. En je ziet ook als ik de Shift-toets indruk dat het symbool weer verandert. Dat betekent dat hij eventueel pagina's aan gaat maken zoveel als nodig zijn. Ik klik met die Shift-toets. Ik zie nu dat ik in principe maar één pagina nodig heb, maar dit klopt nog niet helemaal. Daarvoor ga ik met mijn cursor ergens in de cel van de tabel staan en ik zweef op de eerste pagina naar linksboven totdat ik een schuine pijl krijg te zien. Als ik op die schuine pijl klik, dan kan ik de hele tabel selecteren. Nu is het een kwestie van in het venster tabel de grootte en de breedte zetten op exact. Dan kan ik exact 4,5 hoogte intikken en exact breedte 70 mm intikken. Op dat moment, als ik in de preview ga staan, zie ik dat ik hier de voldoende cellen te pakken. Ik zal nog een keertje teruggaan, maar een keertje teruggaan naar de import. Dus ik ga weer even terug naar pagina 1. Ik kies bestand plaatsen. Ik pak even deze grote tabel. Ik hou mijn Shift-toets ingedrukt terwijl ik op open klik. Ik weet dat ik alleen de A-kolommen moet hebben en eventueel het getal. Ik zeg hier getallenreeks. Klik op OK. Zorg dat ik ronde haakjes zie, zodat ik zeker weet dat ik over mijn tekstkader staat te plaatsen. Hou de Shift-toets ingedrukt voor plaatsen. Klik. Nu zie je dat hij vanzelf meerdere pagina's heeft aangemaakt. Ik zorg dat ik met mijn cursor in de cel sta.
schuine streep, ga naar hier exact, kies 4,5 hoog, 70 breed. Op dat moment heb ik tekst staan. Heb ik dit al staan, dan zou ik ook kunnen knippen en plakken. Bijvoorbeeld als ik in deze eerste pagina ga staan. Ik sta nu op pagina 1. Ik ga weer die schuine pijl en ik de backspace toets wis al inhoud. Dan kan ik nu in de eerste cel gaan staan. Escape toets, dat is belangrijk. Dan is de eerste cel geselecteerd. Ik ga nu naar mijn Excel bestand toe. Ik klik de eerste kolom aan. En kies nu bewerken, kopiëren. Ga terug naar InDesign. Laat de eerste cel geselecteerd staan. Ga naar bewerken. Kies plakken. Dan zit even wachten. En dan heeft hij ze allemaal geplakt. En dat kan ik dan ook hier doen. Stel dat ik hier opnieuw wil beginnen. Kies ik hier Escape. Ik ga naar mijn Excel-tabel toe. Kies knippen. Ga weer naar mijn InDesign document toe. Kies plakken. Op deze manier kan ik vrij snel pagina's maken met die cellen. Het enige waar ik mee zit, en dat is wat ik dus niet weet, is hoe de voetregel geplaatst moet worden. Maar misschien kunnen we daar nog een oplossing voor verzinnen als ik weet of daar een Excel-tabel voor bestaat. Goed.